Mijn regering is natuurlijk die is op vakantie, dus ik ben even alleenig. En er zitten heel grote mensen die zitten dan even om mij in. Had ik wel genoeg eten krijgen zo. En had ik dus wel van mezelf zwaar hier kan. Nou, ik weet het net, maar ik had de indruk dat dat wel goed komt. Het resultaat is wel aanzien. Lekker, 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 zei het lolke dan. Het water ziet ze wat. Alles in die grote pan. Daar kan ik alleen nog wel met aan. Hoe dat roept. De kokosmelk. Alles eruit, hè? Nou, dan moet het even steken met de deksel erop. En dan krijgen we aan het resultaat. Een glas echte melk erbij. Nou, lekker eten maar.